Jay en dit is weer een nieuwe aflevering van mij en Koos. En zo te zien heb ik weer een nieuwe vriend, of ja, een nieuwe vriend, oude vriend, Sander. Hij is er niet altijd, maar hij doet wel mee in het weekend met de video's zoals vandaag. We gaan een challenge doen. We gaan steen, papier, schaar doen. En Niet elk weekend. wie er verliest, nee niet elke week, maar wie er verliest, die krijgt een schot, 2 schoten van dit pistoolstuk. En geloof mij, deze spankt heel hard. Deze kogels. It's the kind of beat that Daar go. gaan we. En als de wie geen langzaam schrijft, jongen. Steen, papier, schaar. Sander wint. Sander moet nog een keer, want het is hetzelfde. Steen, papier, schaar. Oké jongens, ik moet nou... Kijk, ga hier staan. Ik hoor je. Hier staan. Oké, ik zal schieten zitten. En niet te lang wachten, oké? Ik hè? Ja. Zo? Ja? Ja, dit is dit is te lang. Dit is te lang. Dat is spijt, jongen. Oké, schiet niet. Nu is Oos aan de beurt. Ja, dan moet je spanning voor. Oh. Oké, we doen het nog 1 keertje. Dan gaan we nog een keer. Ik hoop dat ik dit keer ook niet hoef te zijn. Oké, ga zitten. Ga zitten. Ga zitten. Nee, god, Ja, ga zitten. En oké, ik doe het nog een keer. Nee. Oh, Met welke? oh, rustig. Ja, Oké, steen, papier, schaar. Steen, papier, schaar. Hij staat bij hem, hij staat bij hem. nee, wacht, is het? Dit? Het is wie moet. Dan moet ik nog een keer, gaan we alle 3 verschillende. Ah, kijk. Oh ja, ik weet. Oh, hier zijn we nou tegen elkaar. Denk wie? Ah! Yes! Normaal, want oh, ga maar hier staan. Ga staan. Oké. Dan gaan we 3, 2, 1 met druk in de muur. Nee, dat is niet fijn. Wat heb je nog pijn? Ja, dat is pijn toch? Die was er dichtbij. Nee, die was er dichtbij. Oké, dat was dat. Dit was de video. Wauw. Ik hoop dat jullie de challenge leuk vonden. Abonneer op dit kanaal. Blauw duimpje omhoog. Shout-out naar Sander. En shout-out naar jullie. En dit werd peace. Adios en ik check jullie later.